De 15e Werelddag staat op stapel en zal 24 september gaan plaatsvinden. De Werelddag wordt georganiseerd door Mondiaal Platform Venray. Symbolisch werd een wereldbol met maar liefst een doorsnede van 2 meter naar binnen gebracht en overhandigd aan burgemeester Hans Gielissen. Dit jaar is voor een nieuwe windrichting gekozen. We hebben gezegd, het moet op een gegeven moment ook een beetje anders. Laten we eens een centraal thema kiezen. En omdat het nu het 15e jaar was, leek ons dat een mooie mijlpaal om zoiets nieuws te doen. En in dat kader hebben we het gezinsherenigingsproject nu als onderwerp, gezamenlijk onderwerp gekozen. Hoe gaan jullie met die wereldbol op pad? Ja, die reist als het ware door Venray en de bedoeling is dat daar waar die een doel aandoet, dat daar ook geld gegenereerd wordt en dat mensen zich bewust worden dat wij met die actie bezig zijn in de aanloop naar 24 september, als de Werelddag plaatsvindt. Maar ook daarna zal de wereldbol van de een naar de ander gaan. En we hopen daarmee ook geld te genereren voor alle projecten die we op het oog hebben. Wie gaat daarvoor zorgen dat die wereldbol van de ene plaats naar de andere plaats gaat? Ja, nu hebben wij daar nog een traject voor afgesproken tot aan de Werelddag. En dan is de bedoeling dat bijvoorbeeld degene die dan als laatste die wereldbol heeft, bedenkt van, oh nou, zij zou misschien ook wel een bijdrage willen leveren, daar breng ik hem naartoe. De bedoeling van de campagne is om gelden te verwerven om gezinsherenigingen te kunnen laten plaatsvinden. Je zorgt daarvoor dat een gezin wat niet meer compleet is en waarvan 1 of meerdere leden hier een verblijfsvergunning hebben gekregen, dat ze de rest van het gezin ook over kunnen laten komen. Dus dat je niet de helft in Syrië, Eritrea, Irak hebt zitten en de andere helft hier in Nederland. Daarom is men nu bezig een noodfonds te genereren waaruit leningen, dus geen giften, verstrekt kunnen worden aan personen die in eerste instantie bij de Stichting Welkom op Weg om hulp hebben gevraagd. Deze lening wordt door het noodfonds in de vorm van bijvoorbeeld vliegtickets ingezet. Dus hoe meer geld er ingezameld wordt in het komende jaar, hoe meer gezinsherenigingen er kunnen plaatsvinden? Ja, eigenlijk wel. Ja. En er is vraag genoeg. Dus we hoeven niet bang te zijn dat we geen doelen hebben. Want we hebben nu Misai genoemd, maar er zijn nog een hele hoop andere kinderen die met hun ouders herenigd moeten worden. Dus gevolgd. Is nog werk zat. Dank je. Ook de burgemeester benadrukte dit onderwerp belangrijk te vinden door een cheque ter waarde van €200 te overhandigen namens de gemeente Venray. Hoe gaat de PR-campagne verder vanaf vandaag? Het is de bedoeling dat hij volgende week naar de Schouwburg gaat, dat hij bij de Biep, bij Vice Versa, bij Tikkie Anders, maar bij allerlei organisaties en ondernemingen, want dat hopen we vooral, terechtkomt die zeggen van nou, wij dragen jullie een warm hart toe en wij stoppen een x-bedrag in dat potje. En zo hopen we genoeg geld te genereren dat we heel veel mensen heel blij kunnen maken.